wij zeggen nou wel eens dat wij elkaar bellen wist wel. Dan zeggen wij, wij zijn eigenlijk op een heel verdrietige manier zussen worden. En zo was de klik meteen en zo is het gebleven bijna 2 jaar. Het is heel eigenaardig, maar we werden al heel gauw eigenlijk wist wel thuis met elkaar, hè? Noor wennet in Bet Jolis, een verzorgingshuis in Haifa dat een protte Nederlandse Joden wenje. We binnen er op Nationale Holocaust Day, Yom HaShoah. Noor weet nog goed hoe ze als jonge vrouw van 21 jaar door het verzet met de trein van Amsterdam naar Ljouwert bracht werd. We hadden geen idee waar we waren. En toen het eerste wat ik zeg, en dat zal ik nooit vergeten, dat was het Oranje Hotel, want dat stond voor Joden en voor honden en Joden verboden. Goed, we hebben daar gegeten en toen gingen we naar Verwerd, waar we ook geen idee van hadden. We hadden helemaal geen idee. Toen kwamen ze bij dokter Smit hier en die een prothese had voor de onderzoekers, geweldig. En toen zei hij, nou gaan we de stritten op hiervoor en nou stop ik aan de orenkant van het huis dat je wezen had en dan show ik op mijn horloge en dan ren ik terug, je mag mij absoluut niet benaderen, maar dan ga ik verder en het huis dat ik stopje aan de overkant, dat bel je aan. Het eerste wat ik tegen haar zei, waarom heb je me genomen? Ik had net een razzia achter de rug. En toen zei ze, je bent een van het beloofde volk. En toen zei ik, ja, maar ik heb geen geld. En toen zei ze, ja, maar voor geld neem je niet. Er waren veel Joden die heel veel geld hebben betaald. Deze mensen, dat kan ik ook niet vergeten, door de dingen die ze me gezegd heeft. De eerste toen ik binnenkwam. Zegt ze, kom nou maar gauw koffie drinken. Er zitten wel meer onderzoekers in Verwerd en het ging meestal goed. Behalve die keer dat het hele dorp omsingelen waard door 200 SS'ers. Ien wie al bij zitten die in een huis. En Noor lag op bed. Ik denk, oh god, hoe zal dit gaan? En hij, diezelfde vent, die gaat naar die bedstee. En hij loopt de deur open en hij zei, auf. En Noor lag uiteraard nogal wat bangelijk onder de tekens. En auf. En Noor omheen. En ik zie het daar of daar. Ik denk, oh mensen, hoe zullen ze dit voor elkaar krijgen? En ik ga ze bewonderen. Ze zei, ik ben krank. Ik heb schmerz. Ik ben zo krank. Ik kan niet spreken. Vragen ze mijn zuster. Vragen ze mijn zuster ziet. Ik ben krank. En ze zijn doodsbang vanzelf voor besmettelijke ziekten. Hè? Dat weer bekend, de moffen. En hij gooit de technisch naar beneden op Noor. Nou, en ik ga een dankgebedje die en ik dacht, we zijn gered. Hè? In 1971 kregen Siets, haar huid en haar broer de Yad Vashem onderscheiding. Wie een leven redt, redt een universum. Wie een leven redt, redt een wereld. Noor en Siets planten in Israël te jaren het bjemke in de laan van de rechtvaardigen dat bij de onderscheiding jet. Ik denk dat er dit is. Noor verleert 20 familieleden onder de moordlust van de nazi's. En de angst is nooit 4 voet. Ja, ik ben bang. Ik ben echt bang. Er gebeuren hier ook een heleboel dingen die niet, laten we zeggen, niet door de beugel kunnen. Maar de haat, de vreselijke haat, dat is wat ik niet begrijpen kan. En dat is waar ik bang voor ben. Niet voor mij, ik ben al een oude vrouw, maar voor mijn kinderen en voor mijn kleinkinderen. En ik probeer het ze altijd te zeggen, jullie zullen weten, met alles wat er is, en dat zeg ik heel eerlijk nu, blijf hier. Je kunt rondreizen of wat dan ook.
Maar zorg dat je niet afhankelijk bent van andere volken.